Goedemiddag. In de wonderbare naam van de Heer. Zo worden we meestal geroepen in de kerk. Misschien de microfoon en jouw. Ja. Zo, ja. Oké. Okay. En zo. Weet ik. Ja, als je microfoon in de hand houdt, dan moet je altijd even kijken van of je het niet te veel inblaast. Maar dit gaat goed. Goeie microfoon, Hans. Ja, goedemiddag. Ik heb tijdens mijn vakantie heb ik deze preek voorbereid. En het gaat over Gideon, Richter 6. En we denken Gideon dat het een hele sterke, strijdbare man was. Maar we gaan lezen straks van dat het eigenlijk een bangerik was. Maar dat is niet erg, want het was een gehoorzame bangerik. En daar gaat het om. Ja, iedereen die heeft wel iets gedaan wat tegen Gods richtlijnen ingaat. Persoonlijk denk ik, we hebben allemaal een stukje ik die we moeten overgeven aan God. We moeten allemaal naar God toe en vragen van: Heer, wat wilt u dat ik ga doen? En als je dan niet luistert of zijn instructies opvolgt, wat gaat er dan in je leven gebeuren? Het volk van Israël, zoals Dorothee ook al heeft gezegd, heeft heel veel meegemaakt van de belofte van die God voor hen heeft. En de dingen die hen overkwam toen ze ongehoorzaam waren. Nou is gehoorzaam een heel heikel punt. Want ik sta zelf bovenaan. En ik laat me niet zeggen, en vooral in Nederland, ik laat me niet zeggen van wat ik moet gaan doen. Maar het is niet alleen in Nederland. Het was ook in Israël. En het is niet alleen maar van vandaag. Het is al van zo lang als de mensheid bestaat. Maar wat nu als je ongehoorzaam bent en dat God je overgeeft aan ellende? Wat ga je dan doen? Ga je dan over nadenken? Van waarom overkomt me dit? Of ga je iedereen de schuld geven? Van jij dikke. Of ga je roepen naar God? We gaan lezen. Richteren, hoofdstuk 6. De eerste zoveel versen. Maar de Israëlieten deden wat slecht was in de ogen van de Heer. Ja, dus die hebben niet naar God geluisterd. En toen gaf de Heer hen over in de hand van Midian 7 jaar. Niet even een weekje. Niet even een weekje pesterij op school. Of een paar maanden. 7 jaar lang. Dat is best wel een lange periode. Het kan zelfs zo zijn dat alles wat je doet, dat het vergeefs is. Ja, maar lees maar. Toen Midian de overhand kreeg over Israël, maakten de Israëlieten vanwege Midian voor zichzelf holen gereed die in de bergen zijn, in de grotten en de bergvestingen. Zij verstopten zich. Want het gebeurde telkens als Israël gezaaid had. En dan moet je maar denken, iedere keer als jij ergens energie in hebt gestoken, dan komt je vijand eraan en die knalt alles ondersteboven. Vergeef ze moeite. Ja? Waar heb je het voor gedaan? Ja? Midian kwam eraan en nadat ze gezaaid hadden, samen met Amalek en de mensen van het oosten, trokken op tegen Israël. We hebben allemaal wel een film gezien, en misschien hebben we persoonlijk meegemaakt, van dat er een hele grote sterke jongen op de school is.
En dat is een beetje een bully, zoals ze dan in het Engels zeggen. Die pest jou. En er zijn er altijd mensen om zo'n sterke figuur heen, die doen mee. Zo moet je dit ook zien. Midian was een sterk volk. Die viel Israël aan. En de volken die om Israël heen gingen, die deden mee. Ja, maar de grote boer is niet meer mee. Nu durf ik wel. Ja. En alles wat ze deden, alles wat ze gezaaid hadden, werd vernietigd. Zij lieten in Israël niets over om van te leven. Geen schaap, geen rund, geen ezel. Nou denk je, ja, dat was zoveel jaar geleden. Maar als je internet hebt, dan kijk maar wat er nu gebeurt. Oogsten die gewoon verbranden. Geen eten. Huizen die weg zijn. Vervoersmiddelen die niet meer zijn. Dus als je geen eten hebt, je hebt geen dak meer boven je kop. En dat voor 7 jaar. En je ezel en je paard, en er is er ook niet meer. Je auto is verbrand. Dus het is heel veel moeite om ergens te komen waar wel eten is. Dat is de situatie waar Gideon zich in bevindt. En als jij nou in zo'n situatie terechtkomt, waar ga je dan heen? Je buurman kan je niet helpen. Want die zit in dezelfde situatie. Ja? Er is geen brandstof, er is geen eten, er is niks. Uit voor de mens, een uitzichtloze situatie. Waar ga je dan heen? Dan hoop ik, en dat is ook de oproep van God, van ga naar God. Ga, roep God aan. Vraag hem voor inzicht. Ja, ze trokken op en ze verarmden Israël. Dus Israël had niks meer. Uitzichtloze situatie. 7 jaar lang. Ja. En wat deed Israël? Zij riepen tot God. Tot de Heer. Want mijn hulp is van de Heer. Als je situatie hulpeloos is, als je het niet meer weet, er is altijd iemand die wel wat weet. Die wel weet van welke kant dat je op moet. En het is geen doofstomme God. We hebben ook gezegd, als wij tot hem roepen, hij zal je antwoord geven. God is altijd te vinden. Alleen het kan even duren voordat wij tot het inzicht komen dat we God nodig hebben. Want net als Israël zijn de meeste mensen koppig. En niet gauw bereid om hulp te vragen. Nou, ik kan het zelf wel even opnemen. Maar in zo'n situatie, ja, er valt niks op te knappen. Alles ligt aan puin. Waar ga je dan heen? Mijn hulp is van de Heer. En het gebeurde dat de Israëlieten vanwege de Midian tot de Heer riepen. En de Heer die luisterde. En de Heer die stuurde een profeet naar Israël. Hoor je? En een profeet die heeft de opdracht om het woord van God, om Gods boodschap, aan het volk bekend te maken. En hij wrijft het nog even lekker in. Maar hij laat zien van dat God almachtig is. Ja, zo zegt de Heer, de God van Israël. Dat zijn de woorden van de profeet. Hè? Ik heb u uit Egypte doen optrekken. En u uit het slavenhuis geleid. Hé, weet je nog? Je bent bevrijd. Je zat 400 zoveel jaar in slavernij. Ik heb je uit die ellende gehaald. Alleen jullie zijn vergeten. Ik heb jullie opdracht gegeven om volgens mij maatstaven te leven. Maar jullie zijn het vergeten. Ik heb u gered uit de hand van de Egyptenaren. En uit de hand van een ieder die u verdrukte. En ik heb hen voor uw ogen verdreven.
Zie je wie dat allemaal gedaan heeft? God zegt ik. God heeft dat gedaan. Niet wij sterke mensen, wij sterke mannen. Nee, God heeft dat gedaan. En dat is eigenlijk de boodschap die de profeet heeft meegegeven. Om te zeggen van, hé, weten jullie nog wie ik ben? En hij zei tegen hem, ik ben de Heere, uw God. Want ik heb jullie uitgekozen als mijn volk. En je hoeft niet bang te zijn voor de goden van de buitenlanders. We hoeven niet bang te zijn voor een Allah of een wevel allemaal wat. Want dat zijn afgoden, zijn geen echte goden. Er is maar één God. En dat is Yahweh, zoals de Israëlieten dat zeggen. Amen. Ja. En onze God, die heeft ons laten wonen in het land waar we nu wonen. Maar na al die dingen die ik heb gedaan en al die dingen die in de Bijbel hebben geschreven, jullie zijn vergeten om naar mij te gaan luisteren. Jullie zijn me gewoon vergeten. Jullie zijn je eigen gang gegaan. Want u heeft niet naar mijn stem willen luisteren. Het nadruk ligt hier op willen. Wil jij naar Gods stem luisteren? En we horen zoveel stemmen. Maar welke stem is van God? Ja? We hebben vandaag de dag hebben we de Bijbel. Dat is Gods woord. Vol instructies, vol richtlijnen. Vol van hoe het moet. Vol van zegeningen die God voor jou in petto heeft. Als jij maar rekening met hem wil houden. Want als jij ervoor kiest van ik hoef van God nu niks te weten. En je komt eens te sterven. Waarom zou God jou dan in de hemel laten? Je hebt je hele leven wilde je niks van God weten. Waarom nu ineens wel als je dood bent? Want dood is het afsterven van het lichaam, maar niet van je geest. Hè? Je geest blijft eeuwig leven. En je hebt twee opties. Of je leeft in de nabijheid van je hemelse schepper. Of je leeft ver van hem vandaan. Vol ellende. Vol pijn. Vol verdriet. En spijt. Van dat je in zo'n ellendige situatie verkeert. Terwijl je het zo goed had kunnen hebben bij God de Vader. Hij heeft ons bevrijd. En hoe heeft hij ons bevrijd? Daar hebben we Heilige Avondmaal voor gevierd. Door zijn Zoon Jezus Christus. Want er is geen mens hier op aarde die het zelf goed kan doen. We hebben allemaal een spotje. We hebben allemaal een vlekje. We hebben allemaal wat verkeerd gedaan. En daar hebben we niemand nodig die ons dat aanwijst. We hoeven alleen maar naar onszelf te kijken. En als je 20 jaar bent, dan heb je genoeg dingen om op te schrijven van wat je allemaal in je leven verkeerd gedaan hebt. En wat eist God? God eist perfectie. Geen spatje. En er was maar één die dat mogelijk was. En dat is Jezus Christus die daar als de Zoon van God, als mens naar de aarde is gegaan. En die voor al onze ellende en onze schuld betaald heeft. En dat was iets wat God de Vader kon accepteren. Amen. Wij hoeven niks te doen. We hoeven niet de straat schoon te wegen. We hoeven alleen maar Jezus te accepteren, te vragen in ons leven. Het is gratis. Je mag komen zoals je bent, zeggen ze. En dan gaat God aan het werk. Want hij laat je niet zoals je bent. Want hij heeft een opdracht voor je. En dat wist hij van tevoren al. Maar we gaan terug naar het verhaal. Wij hebben een boodschap voor deze wereld. En wij vragen, wil jij luisteren naar God de Vader? En als je nu deelt in de wereld van ja, je hebt Jezus nodig, maar God is liefde. En de enige weg naar liefde is Jezus. Hoeveel mensen zeggen dan niet, ja, dat is niet mijn ding.
Daar geloof ik niet aan. Maar als jij liefde wil vinden, dan moet je naar de bron van de liefde. En de bron van de liefde is God. Maar kijk maar om je heen. Hoeveel ellende is er niet? Hoeveel afgunst? Hoeveel haat? Ja, als je de perikelen in Israël bekijkt. Er is maar één doel die Hamas heeft. Dat de hele Israël, alle Joden, doodgaan. Wel immers, Jezus zal terugkomen naar het volk van Israël. Nou, als er geen volk meer is, hoeft Jezus ook niet terug te komen. Dus er is zo'n haat. En die mensen die moeten gewoon weg. Nou. In God zeg ik mijn liefde. En hij heeft het bewezen door Jezus Christus. Ja. En er zijn heel veel campagnes. En je kunt televisie aanzetten. Allerlei dingen. Maar je komt ook evangelische dingen tegen. Ja, Family 7. Vroeger heel televisie. Ja, of flyers. Of op radioboodschappen. Het zijn allemaal uitreikingen van God de Vader. Maar hey jongens, ik besta. Luister naar mij. Kom. En wat doen wij? De grootste gedeelte zegt, wij willen niet naar God luisteren. En dat is het grote probleem, om zo maar te zeggen. Na de profeet komt er iemand anders. Ja, iemand. Een engel van de Heer. Niet de engel van de Heer. Een engel van de Heer. Hij heeft meer. Ja. En toen kwam een engel van de Heer en hij nam plaats onder de eik die bij Ofra is en die aan de Ibiezriet Joas toebehoorde. En zijn zoon Gideon klopte de tarwe uit en de wijnpers om die voor de Midianieten te verbergen. Dat is de eerste keer dat we Gideon tegenkomen. En Gideon, die is tarwe aan het uitslaan. Nou hebben we hier een wijnpers, zoals er in die tijd gebruikt is. Dat is geen kleintje, hè? Die man die staat er recht op. En als je weet van hoe tarwe gedorst wordt, dan sla je met een knuppel snij op het hart van dat het kaf erom weggaat, een hoop stof. En dan gooien ze dat met een doek, gooien ze dat de lucht in, zodat de wind het kaf van het koren kan scheiden. Dat kan daar niet. Dus we zullen maar zeggen van dat Gideon flink een stofhapper was. Om nog een beetje eten te krijgen. En hij deed het in het geniep. Zodat hij niet te zien was door de overheersers. Want als die zagen van wat hij van plan was. Dan hadden ze dat ook van hem weggenomen. Snap je? Dus hij verstopt zich. En Gideon is bang om gepakt te worden. En dan komt er een engel. En die zegt tegen hem. Even kijken. De Heere is met u. Strijdbare held. Hoezo? Ik heb me verstopt in de wijnpers. Ik ben zachtjes aan het kloppen zodat die koren er maar vanaf gaan. En dan zegt u dat ik een strijdbare held ben. Nou echt niet. En dan zegt hij ook nog. De Heer is met u. Dat betekent, je bent niet alleen. Je beseft het niet. Gideon beseft het niet. Maar je bent niet alleen. De Heer is met jou. Maar Gideon zei tegen hem. Ach, meneer. Ja, want de vertaling zegt hier mijn Heer. En hier heb je de Heer. En als we het hebben over mijn Heer. Dat kan ons een beetje verwarring geven. Maar als je dit gewoon leest als, ach meneer, ja, zoals we dat even horen netjes doen. De Heere, maar dan heb je het wel over God. Als nou de Heere bij ons is, waarom zit ik dan in zulke ellende? Hoe vaak horen we niet om ons heen? Nou, als God bestaat, van waarom laat hij dit dan toe? Nou, het antwoord is ook heel simpel. Wij hebben niet willen luisteren. Want in de Bijbel staat al. Van tevoren, als je doet wat ik van je vraag, heb uw naaste lief.
Hoe doe je dat? Niet stelen, niet roddelen, geen ruzie maken, de deur open doen als iemand dat zelf niet kan. Dat is je liefde naaste, dat is je naaste liefhebben. Dan staan er Gods voeten. Ja, dan heb je geen oorlog. Heeft er niemand honger? Als iemand koud is, dan zeg je van nou, kom maar bij ons. Ga maar aanzitten, hier staat de kachel aan. Dat is je naaste liefhebben. Ja? En God zegt, en boven dat, moet je mij liefhebben. Ik ben nummer 1. Ga een relatie met me aan. Oké. Dus hij zegt, ach meneer, als de Heer toch middels is, waarom is dan die ellende dan ons overkomen? En waar zijn al zijn wonderen vanwege onze vaderen die onze vader ons verteld hebben? Heeft de Heer ons niet uit Egypte doen optrekken? Maar nu heeft de Heer ons verlaten en ons in de hand van Midian gegeven. Als je hierover nadenkt, dan zei jij hier van onze vaderen hebben ons wat verteld. Mooie verhalen. Ja, God die heeft ons uit Egypte uitgeleid. Die heeft ons bevrijd. Die heeft het volk voor ons veroverd. Die geeft ons een geweldige oogst. En nu is hij weg. Wat hebben ze vergeten onze vaderen te vertellen? Van dat we niet wilden luisteren, dat we nog onze afgoden dienen, dat wij allerlei dingen doen die God niet wilde dat wij deden. Dat vertellen we meestal niet, hè? We hebben de mooie praatjes hebben klaar. Maar we vergeten om te delen van dat we ook verkeerd gedaan hebben. En dat maakt de Bijbel een uniek verhaal. Een uniek geschiedenisboek. Want daarin staan niet alleen maar de positieve dingen wat het volk van God gedaan heeft. Of wat zijn profeet gedaan heeft. Of wat God gedaan heeft. Maar er staat ook vol met dingen wat de mensen verkeerd gedaan hebben. En hoe genadig God is om iedere keer weer terug te gaan. Iedere keer weer hand uit te strekken. Hé, ken je me nog? Ik ben er ook. Ik wil je helpen. Maar je moet wel even vragen. Roep tot mij. Je moet wel herkennen dat God bestaat. Ergens, ik heb het niet opstaan, maar ergens staat in de Bijbel, van als jij tot God bidt, in je nood, moet je wel geloven dat hij bestaat. Want anders heeft het geen zin. Ja? Dus een schietgebedje, als je niet gelooft, heeft geen zin. Maar als jij weet van dat God bestaat, of gaat beseffen dat God bestaat, dan zal jouw gebed gehoord worden. Dan zal je roep. En een roep wil niet zeggen van dat dat uitschreeuw is. Je roep kan ook in de diepste van je pijn. In het diepste van je onkunde kan het zijn. Heer, help. Help. Ik heb hulp nodig. Dat is ook een roep. Niet vanuit de daken. Vanuit het binnenste van je kamer. De Heere, maar nu heeft de Heer ons verlaten en ons in de hand van Midian gegeven. Toen wendde de Heere zich tot hem en zei, ga in deze kracht van u. Ik ben bang, ik heb me verstopt in de wijnpers. En dan moet ik in mijn kracht, en u zult Israël uit de hand van Midian verlossen. Ik? Moet Israël verlossen? Ik? En dan zegt God, heb ik u niet gezonden? Hij gaat er niet eens op in. Hij gaat niet in op het feit van dat Gideon het niet kan. En het mooie is, God heeft ons allemaal gemaakt. En God weet van wat voor materiaal hij ons gemaakt heeft. En hij weet waartoe wij in staat zijn.
mits wij in de kracht van de Heilige Geest wandelen. Want het is de bedoeling dat de kracht van de Heilige Geest, de Geest van God, dat die door jou heen werkt. En dan gaan wonderen gebeuren. En meestal gebeuren die wonderen door er vooruit te komen. Door het uit te spreken. Want God zei, er was licht. En er was licht. Je moet het zeggen. Je moet er vooruit durven komen. Je moet het doen. En dan wandel je in de kracht, niet in je eigen kracht, maar dan wandel je in de kracht van de Heilige Geest. En God weet wat voor materiaal hij gemaakt heeft. En alles wat hij gemaakt heeft, en iedereen die hij geschapen heeft, heeft hij geschapen met een doel. Want iedereen die heeft zijn eigen omgeving, die heeft zijn eigen werk, zijn eigen school, zijn eigen familie, kinderen, grootouders, weet ik veel. Ze komen ergens waar niemand anders komt. En als christen mag jij dan getuigen van, hé, ik geloof in God. Jezus is de enige weg naar de Vader. Hij heeft het beste met jou voor. Als je hulp nodig hebt, ga naar God. Iedereen is uniek daarin. De vraag is echter, zijn we bereid? Iedereen is geroepen. Dat willen we ook. Ja? Want Gideon had excuses. Och, meneer. Ja, die staat nog altijd met kleine hoofdletter. Kleine hoofdletter, kleine letter. Ach, meneer. Waarmee zal ik dan Israël verlossen? Want ik heb niks. Van mijn geslacht is het armste van heel het volk van Israël. En ik ben ook nog het jongste kind. Mijn grote broers. Die zijn heel sterker dan ik. En God gaat er helemaal niet op in. God zegt, omdat ik met u ben. Zie je? Hij zegt helemaal niet van, ja, jij kan niks doen. Nee, jij zal succes hebben, omdat ik met jou ben. Alleen daarom zal jij succes hebben. En je zal het verslaan, je zal succes hebben op een manier die niet te begrijpen is. Midian, die zal je verslaan alsof het een man was. En als je voor die tijd gehoord hebt, er was een massa, een overmacht van volken, van soldaten, die Israël binnenvielen. En ze zal als een man omvallen. We moeten even denken aan het kruis van Jezus, als die gevangen genomen worden. Ja, wie zoekt u? Ja, Jezus Christus. Of Jezus de Christus. Ja, daar ben ik. Boom, 600 man plat. Zoveel kracht. En die kracht die gaat met je mee. Geweldig, hè? Omdat ik met u zal zijn. God zegt, ik ga met je mee. Een andere excuus is van Mozes. Ja. Mozes wordt geroepen en die moet zeggen tegen Farao van, hé, laat me volgaan, want die moeten in de woestijn moeten die mij aanbidden. En het eerste wat Mozes zegt, ja, maar ik ben niet wel bespraakt. Zie je het al voor me? Zie je het al voor je? Dus ik moet nu naar de Farao verhalen om de volk te laten gaan. Farao! God volgaan. Nou, dan zal Farao wel zeggen, nou, daar hoef ik niet bang voor te zijn. Maar voordat hij een bevel heeft gegeven van, we gaan, dan zijn we een half jaar verder. Zie je? Mozes was niet menselijk in staat om met gezag tegen Farao te doen. Dat was zijn belemmering, om zo maar te zeggen. Zijn handicap. Net zo goed als Gideon niet in staat was, omdat hij de jongste van het gezin was. Menselijk gezien, mission impossible. Ja? Onmogelijk. Maar
God zegt, ik ga met je mee. En omdat ik met je meega, gaat het gebeuren. Jij zal succes hebben. Het zal zijn alsof hij een kaars uitblaast. En hij zei tegen hem, als ik dan genade gevonden heb in uw ogen, geef mij dan een teken dat u bent die met mij spreekt. Oké, bij Guido gaat er wat dagen. Er is niet zomaar iemand die daar op die boom zit of onder die eik zit en tot hem spreekt. Het is een boodschapper van God, een engel. Het is een boodschapper van God, een engel van de Heer. En die spreekt de woorden van God en die zegt van, ik zal met je meegaan. Ja, Gideon, ja, dat heb ik wel eens vaker gehoord. Gideon gelooft dat niet. Dus die vraagt om een stukje bewijs. Laat maar eens zien of jij wel bent wie jij bent. Hier zien we hetzelfde gebeuren als bij Thomas. Thomas, ja, we hebben Jezus is opgestaan. Nou, zegt Thomas na de kruisiging. Ja, daar geloof ik niks van. Als ik hem niet zie en mijn vingers niet in zijn wonden steek, dan geloof ik niet dat het Jezus is. Hier zien, dan geloven. Totaal anders als bij Esther. Nou, Esther die was in het volk, die zei van, nou, if I die, I die. Ja? Als ik moet sterven, nou ja, dan kom ik maar om. Ja? Maar hier, Gideon is bang. En die wil, die vraagt op zeker. Om zo maar te zeggen. Dus, wat vraagt hij? Wat vraagt hij? Nou, ga toch niet weg. En ik ga naar de keuken. Ga even weten hoe ik klaarmaken. Ben ik ongeveer 3 kwartier mee bezig. En dan als ik, alsjeblieft wacht even. En dan weet ik van dat u een engel bent. Oké, zegt die engel. Ik zal blijven totdat het terugkomt. Dus Gideon ging heen. Die maakte het eten. Ja, van dit plaatje van Gideon's Beekhuis. Dus die ging even de keuken in, 3 kwartier bezig en dan komt hij terug met een maaltijd. En dan gebeurt er wat bijzonders. De engel van God zei tegen hem, neem het vlees en de ongezuurde broden en leg ze op een rot en giet het koopnat eroverheen. Heb ik me daar nou 45 minuten voor in de keuken gestaan om dat op een steen te leggen en dan helemaal. Ook weer zo'n opdracht. Slaat nergens op. Maar Gideon deed het wel. Want hij besefte dat er iets bijzonders aan de hand was. En toen strak de engel zijn staf uit. En die raakte het vlees aan. En van onder het vlees kwam er rook uit. En vuur uit de rots. En alles werd verteerd. En engel was weg. Wat bijzonder. God vraagt jou om te investeren. Dat is eigenlijk wat hier staat. Je hebt moeite gedaan om eten klaar te maken. En nu niet doen waarvoor jij het hebt klaargemaakt. Maar ermee doen wat door God tot jou gezegd is. Plaats het op het rood. Het mag voor jou helemaal niet logisch klinken. Jouw opdracht. Maar als God tot jou spreekt, God jou een opdracht geeft. Dat zou bijzonder zijn. Ik kan maar beter luisteren. Of ja, het doen, laat ik zo zeggen. Toen zag Gideon dat het de engel van de Heere was. En Gideon zei, ach, Heere, Heere. Hé, hier voor de eerste keer dat hij beseft, hé, dat is God de waar. Heere, Heere. En er komt direct een domper. Daarom, omdat ik de engel van de Heer heb gezien, van aangezicht tot aangezicht, zal ik sterven.
Oké. We hebben allemaal wel eens bepaalde verhalen gehoord van ja, dit staat er in de Bijbel en dat staat er in de Bijbel en God zegt dit en God zegt dat. Maar je moet altijd zelf teruggaan of dat ook echt in de Bijbel staat. Want hij heeft wel gehoord van als jij God van aangezicht tot aangezicht ziet, geen mens zal blijven bestaan. Maar dat geldt niet voor als jij een engel van de Heere ziet. Ja? Dus je moet elk woord wat tegen jou gezegd wordt, door een profeet of door iemand van de Bijbelgeleerde of wat dan ook, moet jij toetsen aan het woord van God. En als het daar niet in tegenstrijd mee is, kun je het aannemen. Als het daarin wel in tegenstrijd is, dan klopt het niet, hoef je er niks aan te trekken. En God geeft mogelijkheden genoeg. Hier in dit geval, ja, ze hadden toen nog geen Bijbel. Dus, zegt de Heer rechtstreeks tegen hem, nee. Jij zal in vrede zijn. Jij hoeft niet bang te zijn. Jij zal niet sterven. Wat een bemoediging. Van dat God rechtstreeks tegen jou zegt van, hey, jij zal niet sterven. Hoef je niet bang te zijn. Geweldig is dat. En toen bouwde Gideon een altaar voor de Heere en noemde de Heere is vrede. En als je het Hebreeuws ernaast pakt, staat daar Shalom. Ja, en als jij Hebreeuwse mensen tegenkomt of Joodse mensen tegenkomt, die winnen ze elkaar altijd vrede toe. Shalom. En Yahweh. Ja, Yahweh Shalom. Geweldig. De Heer is vrede. En als God tot je spreekt, dan komt de vrede in je hart. Want God regeert niet met angst en beven. God regeert met liefde, bewogenheid. Hij geeft om je. En dan krijgt hij de opdracht. Ha, ook weer zoiets. En het gebeurde in dezelfde nacht dat de Heer tegen hem zei, neem een jonge stier van de runderen van uw vader. En wel, de tweede jonge stier van 7 jaar. Breng vervolgens het altaar van Baal af, dat van uw vader is. Daarom werd dus zo overgegeven aan vervolging. Omdat zij afgoden dienden. Ja? En hak de gewijdepaal om die erbij staat. Bouw daarna voor de Heere uw God een altaar op de top van deze vesting op een geschikte plaats. Neem van de tweede jonge stier en breng een brandoffer en met het hout van die gewijde paal. Dat u zal maken. Wat een opdracht. Eigentijdse invulling. Als je vader een mancave hebt, een hele grote televisie, ongeveer van deze, en een paar kratjes bier achterin, dan zegt hij van tegen de jongste zoon van, hé, hey, jij gaat naar de mancave van je vader, je pakt die 2 gekratte bier, die sleur je mee, en je hakt die tv waar je vader zijn favoriete programma's op kijkt, dan gort. Oeps. Dat is Gideon verteld naar vandaag. Koeien. 7 jaar vervolging, 7 jaar honger. 2 koeien van je eigen familie stelen. Ja? Zie je erbij al hangen? En dan die gewijde paal, want als ze denken van de redding van Baal komt. Dat hak je maar even rondersteboven. En dan weet je tenminste zeker van dat je de hele volk in het rep en roer hebt. Ja? Wat een opdracht. En Gideon is bang. Gideon is bang. Dus wat doet hij? Hij is wel gehoorzaam. Dus wat doet hij? Hij neemt 10 van zijn knechten mee. Dus het was op zich ook niet weer zo'n arme jongen, om zo maar te zeggen. Hij nam 10 van zijn knechten mee. En uit vrees, hier zie je, vrees voor zijn familie, doen ze het erin in de nacht. Ze gaan er 's nachts op uit, ze breken die altaar breken ze af. En dan haken ze die gewijdepaal om. Maar hij doet het wel.
8 dus, en dat is eigenlijk hier de test van God, die aan God aan Gideon vraagt. Ik geef jou onmogelijke opdrachten. Ben jij bereid om ze te doen? Want ik ga met je mee. Geweldig is dat. Vertrouw op God. Vertrouw op God. Toen dan de mannen de volgende dag vroeg opstonden, zagen ze het altaar. Alles aan God, alles aan puin. En ze deden onderzoek. Hé, wie heeft dat nog weer uitgespookt? En ze kwamen erachter dat Gideon, de zoon van Jozef, dat had gedaan. En toen zeiden de mannen: breng uw zoon naar ons toe. Hij moet dood, hij moet dood. Ja. Want hij heeft het altaar van Baal heeft hij afgebroken. En hij heeft de gewijde paal heeft hij in alles aan God geslagen. Hij moet dood, hij moet dood. Islam, als jij de profeet Mohammed aanslaat, aanvalt, je moet dood, je moet dood, je moet dood. Hetzelfde. Gideon is ook voor deze tijd. Oké. Ondanks dat hij de opdracht gekregen heeft van God Yahweh, de enige echte God, de schepper van hemel en aarde, de allerhoogste God, wordt hij vervolgd. Hij heeft gedaan wat God van hem vroeg. Nu eens kijken. Het hele volk staat tegenop. Maar er is wel wat gebeurd. Maar zijn vader is tot in zich gekomen. Jozef daarentegen zei tegen alle die bij hem stonden: wat? Willen jullie voor Baal opnemen? Moeten jullie Baal verlossen? Is dat niet een God? Maar God heeft jullie hulp niet nodig, die kan het zelf wel. Laat ik jullie dit vertellen. Als jullie een hand uitsteken naar mijn zoon, dan zijn we dadelijk sterven. Dus er is wel degelijk wat gebeurd in Joab, de vader van Gideon. Die is gaan beseffen dat zijn zoon naar God de Vader heeft geluisterd. Heeft gedaan wat hij als vader eigenlijk had moeten doen. Al die afgodsbeelden vernietigen en God getrouw blijven. Dat heeft hij zo gedaan. En dat is hij gaan beseffen. Want hij zegt hier, van als Baal een god is, laat hij dat dan voor zichzelf opkomen. Ja, we weten allemaal dat een stukje materiaal is, een boompje, een hout of een standbeeld of weet ik van wat. Dus dat gaat niet gebeuren. En daarna noemde hij zijn zoon Jerubbaal. Oftewel, hij die streed met Baal. Hij die tegen Baal, die zich tegen Baal verzette. Hij die tegen al die afgoden inging. Hij die tegen de stroom inging. Weet je waarom dat visje van de EO, dat van Christenvisje, altijd net de andere kant op ligt als we gewend zijn? Want die moet tegen de stroom gaan zwemmen. En als christen ben je een visje in een grote vijver van God. En je moet tegen de stroom gaan. Want mee zwemmen, geen probleem, geen inspanning, je stroomt wel gewoon mee. Maar je moet er tegenin, het kost wat. Gideon heeft Baal bespottelijk gemaakt. En als je dit vertaalt naar het verhaal van Jezus, dan zegt God de Vader, de hemelse Vader, die zegt tegen de duivel: nou, kom maar op Satan, want mijn zoon Jezus, die heeft jouw domein, jouw heerschappij, helemaal al afgebroken. Satan, je bent verslagen. En dat is de boodschap die een christen heeft voor deze wereld. En dat Satan verslagen is. En in jouw onmogelijkheid, in jouw zwakheid, kan Gods grootheid, kan Gods kracht zichtbaar worden. En jij in staat om dingen te doen die je zelf niet kan doen. Omdat God het doet.
Want bij God is alles mogelijk. En hij vraagt aan jou, als underdog, als verschoppeling, als iemand die niet meegaat met de grote massa, van, neem jij het voor me op? Wil jij voor mij strijden? En dan kun je zeggen, I'm a warrior of God, ik ben een strijder van God. En de Heer Jezus is mijn leider, is mijn bevelvoerder. En de Heilige Schrift, de Bijbel, dat is mijn gedragscode. En gebed, schat gebed niet, gebed en mijn hele wapenuitrusting. Dat zijn de wapens waarmee ik ten strijde ga. En dan, ben jij sterk als je zwak bent? Dan ben jij moedig als je bang bent. Dan ben jij bescheiden als je overwinning doet. En dan ben je geweldig. Elke dag in de rust van de Heer. Amen. Wat God zegt, verkondig Christus. God is met je. God roept jou. En je zal vrede hebben. Amen. Dat was het. Dat was mijn boodschap. Onze roep. En als je hier bent. En je denkt van. Nou. Ik weet niet wat ik met Christus moet. Ik weet niet wat ik met God moet. Ik weet niet wat ik. Klinkt een mooie maat te zijn. Ja, klinkt ook een mooie maat te zijn. Maar het is waar. Als jij denkt. Ik doe een gokje. Ik wil Jezus accepteren in mijn leven. Ik ga proberen met hem te lopen. Ja, en dan zal me vallen en opstaan. Vallen en struikelen en opstaan en weer opkrabbelen. En dan zal dat gaan. Dan heb je nu de mogelijkheid. Om gewoon te zeggen van Heer. Hier ben ik. Ik accepteer. U in mijn leven. Ik heb uw hulp. Ik wil dat u mij in mijn hart komt. Ik wil hier rekening met u houden. Ik wil u meer leren kennen. Ik wil er een gokje op wagen. Om te kijken van of leven met u. Of dat. Ja. Wat dat voor mij is.